je ziet wie dan wel de Wiz is. Die de wereld in de palm van zijn hand houdt. Oppermachtige man in de business. Als een die dat tovenaar in duizend valt. En ik ken al je boze dromen. En ik weet waarheen je wilt en ook waarom. Maar je bent naar me toe gekomen. En nou bedenk je, was dat wijs of oliedom? Ik vlieg en bezie de kleine wereldbol van verre. En ik tover zwarte vlammen uit de sterren. Ik schaats over een regenboog van vuur. En voel je hoe levend en hoe schitterend het is. Als het ritselt in de wind, is dat de adem van de